lieve kinderen van Monnikendam, wat leuk dat jullie kijken. Welkom bij het Monnikendammer Sinterklaasjournaal. Mevrouw Anna hier. En ja, jullie zien natuurlijk wel waar ik ben. Ik ben hier in de haven van Monnikendam. En ik sta hier te wachten, want ik hoop dat Sinterklaas weer onderweg naar ons toe is. En ik ben gewoon aan het kijken of ik hem al kan zien. Want ik zou het wel leuk vinden als ik hem al kan zien. Maar ik zie van alles. Ik zie een boot, maar dat is niet de stoomboot. Ik zie vlaggetjes. Het zijn niet de vlaggetjes van Sinterklaas. Ik zie hem nu nog niet. Maar ik hoop wel dat hij onderweg is. Want ik vind het altijd zo leuk als Sinterklaas komt. Jullie ook, toch? Oh, ik word er altijd zo blij van. Want als Sinterklaas er is en als de Pietjes er zijn, dan is het feest. Dan zijn er overal vlaggetjes en slingers en dan is er ook zoveel kleur. En dat is zo, vind ik zo leuk. Als het helemaal donker is buiten en dan heeft Sinterklaas en de Pietjes, die hebben dan kleur mee. Dat is toch een feestje. Nou, ik kan niet wachten. Ik ga eens even verder op onderzoek uit, hoor. Ja, deze kant op. Sinterklaas kapoentje. Gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Wat is dit mooi! Ik kom net aanlopen en ik hoorde gewoon al helemaal ver in Monnikendam dat jullie hier aan het zingen zijn. Staan jullie te wachten op Sinterklaas? Ja. Echt? Hebben jullie hem al gezien of niet? Nee. Nou, hij is nog helemaal niet in de buurt, maar het klinkt zo mooi. Hij moet dit toch wel horen en dan gewoon meteen zo hier naartoe komen. Ja. Dat zou toch wel echt heel leuk zijn. Kunnen jullie nog een liedje zingen? Ja. Mag ik meedoen? Welk liedje hadden we ook weer, Anna? Eens even kijken. Sinterklaas, kom maar binnen met je Piet. Natuurlijk. Ja. Toch? Sinterklaasje, kom maar binnen met je Piet. Want wij zingen allemaal blij dit lied. Misschien heeft u nog even tijd. Voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan maar even bij ons staan en laat je paardje maar buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Dat klinkt mooi, mevrouw Anna. Dat klinkt prachtig. Oh, ik vind het echt heel erg leuk. Ja. Is hij er al? Is hij er al? Even kijken. Ik zie wel een boot. Ja, kijk, ik zie wel een boot, maar nee. Zo. Zie ik daar wat? Oh, hey. Dag kinderen. Welkom bij de Sinterklaas uitkijkdienst. We zijn hier op het Hemmeland. Lekker aan de waterkant. Zo dicht mogelijk bij Spanje. Om natuurlijk zo goed mogelijk te kunnen zien of Sinterklaas er aankomt. Want daar gaat het natuurlijk allemaal om. Dus ik heb er een heel team mee. Maar wacht, ik denk dat ik nog even moet kijken of ik wat zie. Even kijken. Oh, wacht, even kijken. Oh. Hey, mevrouw Anna. Hey, Vincent, hallo. Goed zeg. Nou, we zijn bezig hoor. Nou, vertel, wat is hier gaande? Met de Sinterklaas uitkijkdienst. Want we willen natuurlijk allemaal dat Sinterklaas komt. Ja. Vol verwachting klopt ons hart. Ja. En we kijken ernaar uit. En de Sinterklaas uitkijkdienst. Jij staat op de uitkijk. Dat is super fijn. Heb je al iets gezien of nog niet? Nou, ik probeer met allemaal verschillende kijkers Sinterklaas aan te zien komen. Ik heb natuurlijk deze. Nou, daar heb ik nog niks mee gezien. Dan heb ik deze, vind ik zelf de mooiste. Kijk eens, een hele mooie ouderwetse. Maar kun je al iets verder mee kijken? Kan ik al iets verder mee kijken. Maar ik heb ook de speciale om heel erg ver te kijken, dat is deze. Even kijken. Een hele lange kijker. Even zien. Kijk eens. Daar kan je echt ongelooflijk ver mee zien. Wauw. Ja. Nou, ik ga eens even kijken. Wauw. Zo. Nou, daar kun je inderdaad heel erg ver mee kijken. Zeker. Ik zie nog niks. Eigenlijk zie jij al iets? Nee, maar daarvoor moeten we blijven kijken natuurlijk. Net zolang tot die komt. Ja. Je kunt er wel heel ver mee kijken. En is deze kapot? Nee, deze is niet kapot. Dit is een heel speciale. Die gebruiken we om het hoekje heen te kijken. Want kijk, als je op het Hemmeland staat, dan heb je het eiland Marken. Ja. En heb je Volendam. Ja. En de Bukdijk en de Jan Hagelhoek. En dan moet je eigenlijk daartussen door kijken. En dan kan je dus zo. Jan Hagelhoek, om het hoekje. Kan je zo door de hoek heen kijken. Kijk. Zo kan ik aan alle kanten zien of hij komt. Lieve kinderen, ik ben hier bij het voetbalveld in Monnikendam. Want ik ben namelijk gebeld door meneer Frank. En die zegt dat hij iets heel erg bijzonders heeft gemaakt voor Sinterklaas. Hier op het voetbalveld. Ik ben heel benieuwd wat dat kan zijn. Gaan jullie met me meekijken? Het kan niet.
Hallo. Hey, mevrouw Anna. Nou, meneer Frank, wat leuk je hier te zien. Ja. Wat ben je aan het doen? Nou, ik hoorde dat dit jaar het thema kleur was. Dus ik dacht, ik ga ook een kleurtje maken. En wel een heel speciaal kleurtje. Natuurlijk rood. Kleur van Sinterklaas. Ja, fantastisch. Jij bent de lijnen aan het kleuren. Speciaal voor Sinterklaas. Ja, tuurlijk. Mooi dus kleurtje. Dacht, dat is wel leuk. Ja. Wel leuk eigenlijk. Rood vind ik eigenlijk een mooie kleur, eerlijk gezegd. Ja, snap ik. Het is wit, rood, wit. Ja. Is ook wel een beetje jouw kleur eigenlijk, hè? Dus daarom heb ik het ook een beetje gedaan. Wat goed. En weet je wat ik nou zo leuk vind? Sommige kinderen die kleuren binnen de lijntjes, sommige kleren kleuren buiten de lijntjes, maar jij kleurt op de lijntjes. Ja, dat moet wel, want anders ziet het er niet uit, zo'n kromme lijn eigenlijk. Nee, precies. Dus, jij maakt mooie... Echt over de lijntjes. Ja, geweldig. Mooie rode lijntjes voor Sinterklaas. Nou, ja. Fantastisch. Ik zou zeggen, ga gerust je gang. Ja, ik ga zeker door. Dank je wel, mevrouw Aan. Goed idee. Hier hebben we een ander lid van mijn team, mevrouw Petra. Mevrouw Petra, yes. Ook wel de neus. Hoe gaat het? Nou, ik zal je vertellen, ik ruik hele vreemde dingen. Oh. Hey, wat ruik je dan bijvoorbeeld? Nou, ik ruik ergens het paard van Sinterklaas. Nu al? Oh, zo, echt, dat is... Ja? Ik heb nog niks gezien. Wacht even, hoor. Ja, ik ruik het wel heel ver nog. Maar dat luchtje komt toch wel in mijn neus. Oké, dan is hij in de buurt. Dat wordt hier wel heel sterk eigenlijk. Nou, ik weet niet hoe dat kan, maar het wordt hier ineens heel sterk. Zo dichtbij kan hij toch dan ga ik dat dus even goed van dichtbij bekijken. Ja, wil je even goed kijken? Ja hoor, ik ruik het heel erg sterk. Ik ben benieuwd. Nee, helaas. Oh jeetje, wat is het dan? Mevrouw Petra, dit is een hondendrol. Jeetje, dat is, we zijn op het Hemmeland. Wat gebeurt? Maar blijf vooral nog even doorgaan. Ja, ik ga ons, toch hè? Even snuffelen nog. Ja, hoor. Zeg blijven. Het ons. Ja, ik ga het zeggen. De kleine kapontje, gooi wat in. Hé, hey, ben ik Gerard. Hé, hey, hallo. Hallo, wat ben jij aan het doen? Ja, ik ben even dit hotel aan het bekijken, maar... Ja? Het heeft wel echt een lichtje verf nodig hoor, want dit is natuurlijk wel het hotel van Sinterklaas. Ja, daar heeft hij helemaal gelijk in. Dat, ja. dat is zo en inderdaad, het kan wel een lichtje verf gebruiken. Ja, ja, kijk maar. Aan wat voor kleur zat je te denken? Ja, dat denk je zelf. Rood natuurlijk. Ja, dat is een supergoed idee. Ja? Het hele hotel van Sinterklaas rood. Ja, lijkt me een erg, erg goed idee. Zal ik beginnen? Ja, goed idee. Okay. Ik ben benieuwd hoe dat eruit gaat zien. Ja, kom maar even kijken. Kijk, en nou dacht ik aan deze kleur rood. Kijk, ja, dit is een hele mooie Sinterklaaswaardige kleur. Hartstikke nou, dan goed. Gaan we deze kleur schilderen. Zet hem op. Dank je wel. Succes. Dank je. Ik ben benieuwd. Mooi, hè? Kijk eens, hier is mijn laatste lid van mijn team. Benieuwd. Meneer Ed. Hey. Kijk eens, goeiedag. Hallo. Mevrouw Aan. Wat leuk. En meneer Ed, wat bent u aan het doen? Ja, ik meet zoals van ouds weer even de golven. Want aan de golven kunnen we heel veel zien. We kunnen zien, komt Sinterklaas eraan? Hoe ver is hij? En komt hij vanuit het zuiden? Ook belangrijk. Ik merk al, er komt iets uit het zuiden aan. Maar hij is er nog niet helemaal. Nee? We gaan nog verder met meten. Nou, bedankt. Laat het ons weten als u een bericht heeft. Het kan zo gebeuren. We laten het meteen weten als we iets gezien of geroken hebben of een golf hebben gezien. Dan melden we het meteen. Super fijn, dankjewel. Wow. Moet je nou kijken. Jeetje, wat zijn jullie voor prachtigs aan het maken hier, zeg. Hallo. Piet wordt geschilderd. Piet wordt geschilderd en jij bent? Sinterklaas. Nou ja, Sinterklaas aan het schilderen. Wat wordt het mooi, zeg. Doen jullie dit soms gewoon elke dag? Nee. Nee? Nee. Niet elke dag, alleen als Sinterklaas er bijna is. Oh, het is echt zo ontzettend mooi. Daar word je toch blij van? Misschien kunnen jullie dit thuis ook wel gaan doen. Oh, Dieltje Blok wordt ook getekend. Ja, leuk. En ik word ook getekend. Nou, dat vind ik wel echt een feestje. Leuk hoor. Ga lekker zo door. En jullie thuis misschien ook, hè? Ja.
Er is hier al feest. Zou dat feest voor Sinterklaas zijn? Ik ga het even vragen. Hey! Hallo! Hallo allemaal! Hoi, ik ben mevrouw Anna en ik zag dat hier feest gevierd wordt. Is dit een feest voor Sinterklaas? Nee. Nee? Maar waarvoor is dit feestje dan? Is er soms iemand jarig? Ja! Oh, wat leuk! En als het dan feest is, dan gaan jullie straks zeker dansen en springen? Ja! En kunnen jullie ook liedjes zingen? Ja! Zullen we Sinterklaas Kapoentje alvast even oefenen? 1, 2, 3. Sinterklaas Kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Lieve kinderen van Monnikendam, dit is toch een feest? Blijf lekker zo'n feest vieren. En dan komt Sinterklaas, die komt binnenkort, hè? Veel plezier vandaag. Doei. Doei. We hebben contact met de boot. Het fietsjes. Daar gaan we dan. Het is weer tijd voor de feestje. Zo leuk. Kijk, het dansje. Op de trainen heb ik een ezelsbrug. Zo weet je wat er komen gaat. Ging je snel mee op de maat. Doe maar mee. Hop, hop, hop. Je leert het vliegens vlug. Hi, leg je in de zee. Nou, dat gaat wel heel soepel, vind je ook niet? We werken in de maneschijn. Hoe is dat niet? Op het dak. We vullen schoenen links. We vullen schoenen rechts. Pak je. Zakken we de schoenen in. Ja, zo gaat het te geen. Dag lieve kinderen van Monnikendam, de Google Piet hier, maar dit jaar zonder Google, maar met mijn vertrouwde kaart. Dan komt het helemaal goed. Oh, sturen en kaart lezen is misschien niet heel handig. Oh, dat sturen en kaart lezen tegelijk, dat gaat niet. Zijn jullie nu al moe? We gaan hem straks nog veel sneller doen. Ze doen het echt geweldig, die danspietjes. Nou, sommigen moeten nog een klein beetje oefenen. Grijs. Alles moet grijs. Er zijn hier veel te veel kleur. Ik kan het woord niet eens zeggen. Alles moet grijs. Ik haat feestjes. En kleuren. Kijk die jas. Die is rood. Ik kan het niet eens zeggen. Grijs moet er. Grijs moet het zijn. Zeg bedankt. Tot de volgende week. Hey, zeg mevrouw Anna. Hey, hallo. Wat leuk dat jij er bent. Ik heb speciaal voor jou krijtfruit. Krijtfruit? Ja, krijtfruit. Speciaal uit Spanje vandaan. Oh. Ja. Krijtfruit. Dit is fruit om mee te krijten, begrijp ik. Ja. Geweldig. Nou, probeer wat leuk. Jij dat maar eens een keertje. Bedankt. U vindt het zeker wel leuk dat Sinterklaas er weer bijna is, hè? Het is weer tijd dat hij komt. Geweldig. Nou, hartstikke bedankt. Ik neem het krijtfruit mee. En tot de volgende keer. Ja. Deze stad, die moet grijs. Er zijn hier veel te veel kleuren. Zijn er. Kijk, al die daken, dat moet anders. Dit moet grijs. Weet je wat mijn lievelingsdieren zijn? Muizen. Want muizen die zijn grijs. Zo, kijk, grijze wolken. Grijze wolken, daar word ik blij van. Grijs. Kijk, dit mooie speeltoren
heel grijs en geen feestjes. Geen feestjes. Lieve kinderen van Monnikendam, dit was de eerste aflevering van het Monnikendammer Sinterklaasjournaal. En ik vind het superleuk om te zien hoeveel er al gebeurt in Monnikendam. Er is al zoveel kleur, er is al zoveel feest. Dat is toch fantastisch? Er worden ramen geschilderd, er worden huizen geschilderd, de lijnen van de voetbal worden geschilderd. En de Sinterklaas uitkijkdienst, die gewoon al helemaal een stukje verder dan Monnikendam kunnen kijken of Sinterklaas en de Pieten er al aankomen. Het is toch fantastisch dat ze er zijn. Maar die meneer die niet van kleur houdt, dat is wel een wonderlijk figuur, vinden jullie ook niet? Nou, ik ben benieuwd hoe het morgen allemaal verder gaat. Tot morgen, slaap lekker! Zullen wij nog één keertje zingen van Sinterklaasje? Sigrid komt de stoomboot. Leuk! Ja, dat gaan we dat doen. Oké, zet hem op. Doeg! Ja, daar komt ie, jongens. Sigrid komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe-hup op zijn paardje, het dek op en neer. Hoewaaiende windvols al een en alweer. Zijn Piet staat te lachen en roept van de kant. Ik heb gevoel lekkers voor heel Nederland. O lieve Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. En rijd dan niet stilletjes ons huisje voorbij.